Het is tongersje 13 februari, de dag dat Greenslaan weer uit bed trill is. Het is ook de dag dat de beide Friesen Daan Brimsma en Shenky Knecht met Nederland naar de shorttrackfinale gaan van de relay. En op deze tongersje hebben wij een reportage over het theaterstuk Like Me, over de gevaren van internet. Goeien. Aanstaan is ook nog Rienk van Houten te gast. 18 verlien kocht hij bij de Action in Drachten een paar kwasten. En nu is hij succesvol schilder en hing zijn doeken oeral oer de vrood. En in onze riegen oer de leefde ben we jong bij Dick en Tini de Jong van Appelskeer. Ze zijn al 60 jaar trouwd. Ja, als ik ergens mee bezig ben, ik weet altijd dat er een boven is die me helpt. Dat best er altijd. Nou, zo. Gewoon jongeren zorgen de gevaren van social media net. En daardoor komt een soort privacygevoelige informatie op stitten te lezen. De makkers van de vaststelling Like Me willen daarvan waskoogje. Door de eigen van een hacker lieten ze zien wat de gevolgen binnen van het dealen van persoonlijke gegevens op het internet. Verslagjouwer Jan Jelle Rinalda bezegt de première van Like Me met 6 leerlingen van het Comenius in Ljouwert. Ik heb zelf Facebook en Twitter en Instagram. Maar het meest zit ik op Instagram. Ik heb wel overal een slotje op. Van een aantal vrienden van mij is wel eens een account gehackt of zo. En dan gaan andere mensen rare dingen posten op jouw account. En dan word je daarvoor aangekeken en dat is niet zo leuk. Ik denk dat sommige mensen te snel mensen in vertrouwen nemen. Okay. Daardoor kan het ook fout gaan. Als je een foto erop zet die niet echt bedoeld is daarvoor, dat die dan wel iedereen ziet. En ja, dan wordt er over gepest. Ik zie er op zich wel gevaar in, maar als je er gewoon een slotje op zet, dan kan niet de hele wereld het zien. Ik heb wel een vriendin wiens Twitter was gehackt. En die ging dan allemaal rotzooi tweeten, wat zij zelf niet zei. Maar toen is het account gewoon verwijderd en is alles opgelost. Ik vind gewoon privacy belangrijk dus. Ik vind dat niet iedereen mijn foto's hoeft te zien. Het is wel leuk om een voorstelling dan over zoiets te zien, want dat is een beetje gespeeld. En dan zie je ook hoe goed mensen kunnen acteren en wat voor problemen er zijn naast hacken en dergelijke. Like me. Down and grant me. Like me. Ik kwam er op een gegeven moment achter dat de jeugd niet echt het gevoel heeft alsof ze een risico lopen. En dat is eigenlijk best jammer of erg, omdat als je 1 keer van je identiteit bent ontnomen, dan komt dat eigenlijk nooit meer goed. En het internet vergeet nooit. En 1 keer slachtoffer, dan blijft dat eigenlijk je hele leven lang achtervolgen. Dus de enige manier om hier iets aan te doen is het bewustwordingsproces, een schop onder de kont te geven, zeg maar. Wij hebben er specifiek voor gekozen om het perspectief van de hacker te nemen. Er zijn heel veel vragen over, heel veel schrikreacties van jeetje mina, wat is dat eigenlijk simpel. En daarmee hopen we dat ze zelf de schakel maken met maar als het al zo makkelijk is om een identiteit te stelen, dan kan die van mij de volgende zijn. Dus ik moet even uitkijken. Dat is eigenlijk de 2-trapsraket waar we op mikken.
Bram, 20 jaar en ik heb de afgelopen 6 jaar gehackt. Nu niet meer, want ja, ik heb het ondertussen wel afgeleerd na een aantal keer op het politiebureau gezeten te hebben. Nou, als je het goed doet, dan levert het nogal wat op, zeg maar. Identiteitsgegevens die kunnen zo'n euro per stuk opleveren, per persoon. Alleen ja, je moet wel heel veel risico's daarvoor nemen, dus dat was het niet echt waard. Maar ja, daar kun je wel heel veel mee doen met die identiteitsgegevens. Ik vond het bijzonder. Ik snapte niet helemaal precies wat nou de clue was van het verhaal, maar ik was wel boeiend steeds aan het kijken. Het ging wel over dat één persoon was de hacker en die andere die was gewoon met die ander aan het chatten of zoiets. En dan kwam die hacker er ineens in. Ja, dat was wel duidelijk. Ik snapte er eigenlijk eerst helemaal niks van. Tot het einde, want toen hadden we nog mochten we vragen stellen aan een hacker. En toen kwam het een beetje, toen snapte ik het een beetje. Ik denk nu dat ik wel een slotje op mijn Instagram en alles ga zetten. Ja, ik vind het vooral dat je als je dingen gaat kopen, dat mensen gewoon zo makkelijk achter al je betaalgegevens kunnen komen. Dat is ook wel, dat zegt wel weer wat over dat je eigenlijk helemaal niks privé kan houden als je iets doet op het internet. En de vaststelling Like Me is toch squalm te boeken. Nog 1 dag en dan is het Valentijn. En Bient is op zoek naar het antwoord op de vraag of je voor eeuwig en voor altijd bij één en dezelfde persoon blijven kennen. Het antwoord van Dick en Tini de Jong van Appelskeer is dan volmondig ja. Vlinier, wien ze 60 jaar trouwt. En als ze erop waarom joggen, dan is het voorbij Floyn. Nou, doe jezelf. Je wie een halve uur en toen kwam je in mijn korreltje in. Nou, we kwamen weer in Appelske de Wijn. Bij de Wijn, op een buurt. En je dacht, dat is een leuk vanken. Dat kan we nog naar het jaren. Het klikte. Toen hier was een beetje verkering. En dan krijg je gewoon een beetje een elektrische schok uit dik aan de zaken. Ja? Een beetje oud gevoel, weet ik net, maar. November 51 ben we verloofd. Was toen ik nog daar stemming voor vregen. 2 jaar later ben we getrouwd. Maar je moet altijd, toen wij als een jongen waren, altijd stiekem naar een dag gaan, hè? Ze stiekem naar ontmoeten, altijd. Nou. Want dat mocht eigenlijk net. We waren te jong. Vertel het, Dick. Vertel het, ja. Leuk, ja. Het doen en laten en tegenovergestelde polen trekken elkaar aan. Hè? Ja, ben je hem tien stelden van elkaar? Nou ja, ik zit gewoon in de put en doe het vrolijk. Nou, ja. Je gaat wel eens een keer spul aan, ja? Ja, toch? We hebben dan spulloer. Ach, dat weet je zo net niet meer letten. Dick die wil nooit geen woord gaan wat een keer. Nee, dat denk ik wel. Te bezorgd, vind ik. Dan vind Dick te bezorgd. Ik meen net vrij hoe het met Dick is. En daar hebben we wel eens over. Vaat de koffie net helemaal, ja. Zie je, daar is toch een glaasje drinken van Mooi. mij. Dank je. Neuropathie. En reuma? En reuma. En dat betekent dat jou net goed rennen kunnen? Ja. En in de armen en in de voeten. En hoe lang heb je dat al? Nou, dat is nog wel even. Nog 20 jaar. Dat zag je dan. Ja. Maar net zo slim dat het nog de laatste jaren is, ja? Jo, en op ons stuk zwaar. Ja. Want dan zet ik in wonen tegen de groen en dan kom ik bij me door de handen met dat. Nou, en dan goelen we beide wel eens, ja. Ja, altijd als ik ergens mee bezig ben, ik weet altijd dat er een boven is die me helpt.
Du bent er altijd Nou, zo. om me te helpen. Wat zoekt er het meeste zijn aan? Hoe het nog rennen zal op de uur. Hè? Ja. We hopen zo lang om bijna te bloemen, ja. En hier wijn te bloemen. Ja. En morgen een therapeuten-echtpaar van Nijbeets. Die jaren jou zijn relatietherapie. Maar wat doen ze eigenlijk zelfs om haar eigen relatie goed te houden? Dat is morgen. Nog maar 8 Ierlien. Hier Rink van Houten van Drachten nog nooit een kwast in handen hoorn. En nu is hij succesvol schilder. Zijn werk hing het oeral in Europa en dit hier zelfs in China. En het begon al jaar op een regenachtige dag bij de Action in Drachten. Aan tafel de haatpersoon zelfs, Rink van Houten en his verste gast Sjoerd Bootsma. Welkom heren. In de studio. Rink, laten we daar beginnen. Want neem u eens nog even mooi naar die regenachtige dag. Wanneer wie het op een waasje te midden, kan je zo vaststellen? Waasje en Thomas, dat werkt niet net met me zeker te zeggen. Dat wie inderdaad een regenachtige dag, weet ik nog wel. Wie mijn vriend van mij, die ik aan het zonder werk zie, ik altijd een creatieve jongen. En wie neemt de hart op en kwam tot de Action. Zeggen nou, ik doe met verf lezen en... Nou, dan kan ik even mee alleen te schilderen, een beker erbij en even wat lekker omklederen. Werm ik net? Werm ik net, inderdaad. En nou ja, zo zijn sardinen eigenlijk. Bij doekjes heel wat verfhellen. En ben wat aan het omschilderen in gang. En wie liep het aardig resultaat? Nou ja, ik werd er zelf wel tevreden over inderdaad. En 12 weken later scheen te zien, zo enthousiast te zijn hoe dat schilderij, dat hij eigenlijk het schilderij kocht. En ik werd eigenlijk helemaal met dom iets lijn van, oké, ik ben wat hobby begonnen. Wat had het opspieden, dat schilderij? Het allereerste schilderij, wist je het nog? Een kratje bier in de richting daarvan, misschien een 10. Inclusief of exclusief staat hier ook? Ja, dat waar ik niet erin met zin. Maar het is net roef dat we een iets prijs kennen. En voor het geld ga ik eigenlijk naar je doeken hellen, naar je verf hellen. Verder gaan schilderen en eigenlijk is van daar eigenlijk helemaal uit de hand aan. Ja. En dat eerste schilderij van die kameraad van mij, dat wie niks? Het schilderij zelf? Ja? Nou, nee, dat weer op zich wel een mooi schilderij. Daar ik nog steeds een meisje hoe dat zeggen van ik word het toen dat schilderij kocht. Ja. Nee, maar dat van die kameraad. Ja. Dat schilderij van die kameraad. Nee. Nee, je hebt er nog niks meer van. Nee, bij hem is het echt gewoon als hobby blijven. Zo nou schilderen trekken was of komt er bij mij in het atelier eens even wat mij schilderen. Maar bij hem is net zo troslijn als bij mij die is. Nee. En nou, dus Tiger succesvol. En wat smiet nou een doek op, gemiddeld? Varieert heel bot van wat formaat inderdaad. De doeken die er op tafel is inderdaad 6 op 6, dan trekken rond de 400 euro. Tot doeken van 12 meter die rond de 2400 euro zitten. Ja. Sjoerd, dit is al wel een heel bijzonder verhaal. Hè? Dit schetst een heel romantisch beeld van de kunstenaar. Op een woensdagmiddag, dat is wel een mooi verhaal inderdaad. Maar tegelijkertijd is het ook heel stoer, vind ik. Ik vind dat het wel ballen heeft. Want hoeveel mensen zitten er nu niet thuis te kijken en denken van... misschien zou ik ook wel wat anders willen doen met mijn leven. Morgen in de Action. Hey. Nee, maar je hebt het wel gedaan. Je dacht, weet je wat, ik ga het gewoon doen. Ja, zo nodig maar eens een risicootje nemen. Inderdaad, ik hier ervoor ik een goede vaste baan inderdaad. Maar ga ik gewoon ontslag nemen. Ik ben kunstenaar. Hoop mensen die me helemaal voor gek verklaren van dat dorst hem net. Maar ja, zo nodig maar eens een risicootje nemen inderdaad. En ik doe toch graag de dingen waar ik van hou. En hier houd ik van. En nou, uiteindelijk is dat alle goed uiteraard. Ja, maar Sjoerd, dat is eigenlijk meestal meer haar een eigen gevoel volg je matten. Ja, want het is makkelijk om op de bank te blijven zitten. Maar het mooiste wat er is dat je iets met je eigen handen maakt of met je eigen kop hebt bedacht. En dat je daar je werk van maakt. En je weet niet van tevoren jij wist ook van tevoren niet waar je zou eindigen. Maar als je nooit het risico had genomen, dan was je helemaal nergens gekomen. Dat vind ik heel mooi. Nou, de schilderijen lees je hier op tafel, maar hoe het echt in zijn werk zit, in je eigen atelier, daar heb ik beelden van. Dus je wist even een sjen. Ik pak een kleur. Laat me zeggen, viel me heel lekker begiel. Wie het mooi daar, zinneschijn. Pak een tube. En ik hoor wat. Ben ik al klaar? Nou, dat valt knap uit, hè? Want het, kijk wat ik zeg, het is natuurlijk een basis. Ik werk hier een hele vol laag. Dus ik kan me zo wijzen dat een doek wat nou snel lijkt het klaar te wijzen, dat dit nog maar een basis is. En dat ik hier aan wat water ik mee bezig ben voordat het echt eindigt. Een roeghouwer best, hè? Ja, lekker, heerlijk. Dat is ik de reden eigenlijk dat ik net mijn kwasten werk. Ik ben net in van het precisiewerk, van het nette schilderen. Ik maak inderdaad graag lekker roeg, explosief schilderen. Maar is nog een plon? Nee, ik ben eigenlijk nou alleen nog bezig met een basis lezen. En dat is vanuit daar straks is dat uitwerking. Ken ik dit dek? Iedereen kent het. Ik
ga regelmatig workshops. Meestal vind ik het altijd dat ik een workshop, want ik probeer in mijn workshop te vertellen, loslaten. Geen boeten die regels om te dingen. En dat vind ik ook meestal wel moeilijk. Maar als ze dat één keer te pakken gaan en gewoon vanuit hun fantasie je werk je dan. Staan ze soms regelmatig zelfs verbaasd van wat ze kennen en wat ze doen eigenlijk. Er is al genoeg rotzooi en ongein in de wereld. Mensen die horen wel van even een stukje vrolijkheid, iets positiefs, iets leuks, iets grappigs. Iets waar net te zwier aan tilt wordt. Dat gebeurt al genoeg in de wereld. Dus dat schijnt meestal toch heel leuk te vinden en dat schijnt zich inderdaad aan te lopen. Wat kost het zo'n doek? Prijzen van de doeken die variëren inderdaad wat van de wat litere doekjes. Nou ja, een beetje dit formaat doekjes. Rond de 300 euro tot grotere doeken van 2.500 euro. Best toch gewoon bleuren, hè? Ja, maar ja, waarom zou je veroordelen eigenlijk? Ik bedoel, ik ga gewoon iets van wat echt als een lijn door mijn leven heen hangt. Maar daardoor ga ik naar het idee dat ik maar veroordelen. Ik bedoel Rink inderdaad, alleen een Rink die nou schildert. Ja, Rink, en dat doek, is dat nou clear? Ik ben er vannacht tot het Jip in Oekes nog mee bezig geweest tot nu of 3-4 vannacht. Want dan werk je vooral 's nachts? Ja, ik ben echt een nachtschilder, heerlijk lekker in de rust, muziekje aan, soms even een biertje erbij. En vind er net volle mensen dan op dat moment om me heen. Dus ik ben daar de hele nacht nog mee bezig geweest, maar had net oud kunnen krijgen. Dus ik denk, dan neem ik net mee naar de studio, want ik wil eigenlijk alleen maar doeken tonen die oud ben. Ja, zo is deze. En dat zijn dus vooral vrolijke kleuren. En horen ze hier omheen voor de shows thuis? Ja, eventjes even een beetje draaien deze kant op naar mij. Dan zak je ze direct wel zien. Ja? Hoort een open kop, denk ik, of net? Nee, knap. Nou, je kent ze van alle kanten uiteindelijk zien natuurlijk. Oh, dat is een mooie. Ja. Er is genoeg werk wat je inderdaad ik draai ken. Ik heb van klanten, ik wil die gewoon hier op mijn ene kant hangen en het volgende hier gewoon op de doek omdraaien. Dus ja, waarom ik net? Dat is 2 voor de prijs van 1. Ja, toch? Hey. Ja. Maar hoe heet dit doek? Dit doek heet Summertime. Dat is echt, en vooral natuurlijk in deze periode, het is een gevoel van het simmergevoel. Het mooie helder giel van de strand, van de zinnen. Het wat luchtere green van de bladeren die aan de bjem hingen, van het gas inderdaad. Maar bedenk je dat nou achteraf of ga je met dat gevoel aan het werk? Ja, dat vormt zich. Ik begin altijd vanuit een gevoel, maar een kleurwerk op dat moment goed beviel. Nou ja, dat is deze tijd natuurlijk giel west, het simmergevoel. En dan vanuit daar begin ik eigenlijk op te bouwen en zo langzamerhand vormt zich zo'n bepaalde lijn, een bepaald gevoel erbij, een titeldeel in mijn holle omspeelt en zo wordt het een geheel uiteindelijk. Ja, ja wat is het nou, Sjoerd Tinksto? Is het talent, puur talent? Is het gelok of is het echt het hebben van een goede manager? Want Rink is dus nou gewoon, ja, die hing het oeral op een vrood. Ja, hij net, maar zijn schilderij. Ja. Maar dat is er aan, hè? Ja, dat kun je het beste zelf beantwoorden, maar ik denk dat het een beetje van allemaal is. Ja, ik denk dat dat een combinatie is. Je moet het natuurlijk een beetje in je hart, het schilderen ging ik vanuit inderdaad. Maar ik heb een fantastisch netwerk om me heen. Ja, maar die makelaar, want ik dacht vooral artiesten en voetballers, die hebben makelaars. Maar, managers, ja. Of managers, sorry. Makelaars misschien ook. Ja, misschien ook wel makelaars. Maar dan is een manager en die regelt alles. Ja, hoe kwamen die contacten die te staan? Ja, die is eigenlijk hier of jou, vier had er een visitekaartje van me ergens kregen. En die is op mijn internetsite gaan zien en die vond me werk dus dermate interessant. Ja, dat gaat er dus niet omdat hij vond dat je leuke blauwe ogen had. Maar nee, die ging er toch nog net jongen. Nee, precies. Nee, ik bedoel, hè, dus dan gaat het daadwerkelijk om wat je maakt. Ja, daar terug werd hij echt trigger om inderdaad contact met me op te nemen. En die had me bellen en die zei van, ik ben met dit en dit bedrijf bezig om op te zetten om kunstenaars terug Europa te etaleren met hun kunst. En daar is dan maar krijg begonnen? En ik weer krijg begonnen. Dus ik kan me vaststellen dat het redelijk sceptisch weer is. Ik ben sceptisch als wat. Ik zie, ja, dat zult toch wel. Ik kijk bij Reaction eens wat doekjes en dan zit er zeker in Hilton Hotels hingen waar we schilderijen. Dus ja, maar ja, daar ga ik op een gegeven moment toch maar weer het risico aan van ik Jan toch maar 8 doeken mij. Ja, het is toch hetzelfde, ik heb maar 8 doeken vertrog, weet je ik net, maar toch weer het risicootje aan. En nou hingen dus al die doeken, die hingen vandaag onder oren in de grote Hilton Hotels. In Kopenhagen, Stockholm, Malmö, Londen, Düsseldorf. Is dat eigenlijk een toekezet om als kunstenaar die werken zeg maar, exposeren te laten in hotels? Ja, ik denk het wel. Hotels trekken sowieso goed publiek natuurlijk. Ook vaak wel mensen die soms wat willen kopen. Maar tegelijkertijd, als kunstenaar ben je ook ondernemer. Ja. Punt. En als je alles thuis op je eigen zolderkamertje houdt, om het even zo
te stellen. Ja, dan ga je nooit wat verkopen. En dan kun je ook geen nieuwe doeken kopen. Nee, nieuwe verf kopen. Dat reden. Ja. Dus ja, dat is slim. Maar het is niet zo heel raar, denk ik hoor. Want de meeste kunstenaars die wat verder zijn, hebben een galerie of hebben iemand die hen vertegenwoordigt. Dat zie je natuurlijk met muzikanten, met kunst. Nou, dat zie je overal wel. Maar ja, maar ze moeten wel wat aan je zien. Dus je moet het wel daadwerkelijk weten te maken voordat je het aan de man weet te brengen. Dus dat vind ik heel knap. Ja, maar het is nou eigenlijk een voorbeeld. Dat is zoals van, ja, dat is die inspireren is. Net kopiëren, maar inspireren. Ja, nee, kopiëren zou we zijn. Gerrit Posma, ik Friese kunstenaar, die is nou intussen overleden. Maar die vond ik altijd wel een bepaalde stijl. Ik denk van, nou, daar viel ik nog te lutten inderdaad. En dan net gelijk dat ik echt geïnspireerd werd, maar wel... ja, dat we misschien bepaalde raakvlakken of dingen van, daar ken ik me in fijn op een of andere manier. Herman Brood ging ik altijd wel iets van, ik net alleen nog om te schilderen, maar ik om de persoon dat er weer karakter wat erachter zit. Maar die deed ook vaak live, hè? Gewoon ik vaak live inderdaad, en dat doe ik zeer regelmatig en dat vind ik heerlijk, om dan even de interactie tussen het publiek te halen. Het is een live sessie, dus het is ook gewoon in het midden en dan zit het publiek eromheen en dan maken ze een schilderij. Ja. En dat slaagt het altijd? Ja, over het algemeen altijd wel. Ik ga altijd zoiets aan schilderij kennen, maar niet dat ik net mislukken. Het is al niet goed? Nee, de kerst er net mee eens werd, maar doe scraapt de vrouw of gisteren mijn oor laat ver heen en begint ze mij een nee iets. Dus ja, en echt mislukken kennen me naar mijn idee bijna net. Ik heb nog wel een vraag, want er hingen ze dus nou in hotels, maar ik kan me vaststellen dat het net de ultieme droom is van een kunstenaar om in hotels te hingen. Wat is nou nog echt een droom voor jou? Wat was het nou graag nog? Een ambitie? Ik leef eigenlijk momenteel een beetje in die droom. Ik bedoel, als ik bij een action begon en we zijn waar ik nou zit, we hebben schilderij nou hingen. Dus ergens vind ik het al mooi zoals het is, als het nou is. Dus let het maar lekker op. Maar ja, als ze was in het Rijksmuseum hingen, nou juist met doe ik net klaar. Dus, het Rijksmuseum, ik vind ook dat je met dat heen zit. Ja, daarom inderdaad. Nee, maar ik bedoel, ja, er zijn nog zo volle dingen die je kan doen. Dus ik ben uiteindelijk nog maar jong, zo het helemaal op horen. En ik had het hier zat om van alles nog wat te ondernemen. En ik had nog wel een idee en mijn management had ik nog van al die ideeën. Dus dat gaat nog een hele hoop komen. Waar vergelijken stel het mooi, zien werk? Ik vond Herman Brood wel een mooi. Ja, het is, officieel noem je het abstract expressionisme. Jackson Pollock is een grote grondlegger daarvan. Ik geloof dat een van zijn schilderijen ook een van de allerduurste schilderijen is die ooit is verkocht. En dat is ook gewoon een werk wat live is gemaakt. 1950. En toen wist ik niet wat er precies wie je? Nee, nou, het gaat over dit werk. Jij zegt net, mijn kunst kan niet mislukken. Ja, dat komt natuurlijk ook. Het is geen Rembrandt, hè. Je gaat niet heel mooi iemand naschilderen. Het is geen realisme. Nee, dit gaat over jouw gevoel en dat op het doek over weten te brengen. Het gaat om de daad en niet om per se om het resultaat. En dat is heel mooi om te zien. Ik vind het ook heel mooi hoe je dat vertelt over de summertime in dat gevoel. En dat vind ik heel bijzonder. Ja, dat is wel knap, hoor. We beginnen aanstaan gelijk via de action en dan gaan we naar live action painting. Live action painting, zo is dat. Ons hier, heren, nogmaals, tegen dank. Ons hier is uitsturing van Bient. Morgen gaan we omdenken onder oren van de successen in Sochi. Waar weet ontan hoe dan ook nog een gezellige dag.